Want het zijn wel kut-Marokkanen, zo kan je dat niet zeggen, maar het zijn onze kut-Marokkanen. Nee, maar ja, zie maar. Oh, sorry. De benoeming van Guido van Woerkom als nieuwe nationale ombudsman dreigt vast te lopen. Er zijn twijfels of Van Woerkom wel neutraal is als ombudsman vanwege zijn eerdere uitspraak over Marokkaanse taxichauffeurs. Ik laat mijn vrouw liever niet met een taxi gaan, want er kan wel eens een Marokkaan achter het stuur zitten. Ik was begin 2006 aanwezig in de dacha van Vladimir Poetin. Het grote Rusland, dat is waar hij naar terug wil. En zijn antwoord was: dat is Rusland, Wit-Rusland, Oekraïne en de Baltische Staten. Nou ja, Kazachstan, dat was nice to have.